komt, zit 0,0. Al heb ze al verzwijt in die 15 keer bul. Al best onderwijs op wat weg, psycholoog. De komende jaren we zijn waarschijnlijk werkeloze doemels. Solliciteren, allee oh, solliciteren. Heb je nou geschreven? Zeg, heb je nou geschreven? Zeg, heb je nou geschreven? Schrijf maar voor nu. Zo cool, wie kinderen headbaggen! Tot een uur of 10. De kieks en dingen zijn of dan in de hurgers banen zien. Het veld ik vies tegen, dus liefst de rest van de dag. Doe veel zich flink boer, doe niet zien wat we maken. Doe ons solliciteren. Ja jongens, schrijven, solliciteren. Heb je nou geschreven? Zeg, heb je nou geschreven? Zeg, heb je nou geschreven? Dus schrijf maar van nu. Komt u nog een keer, einde in de log. Zoek goed! Sociale dienst zien, voor de zoveelste keer. Veel te weer die brief in, zwart werd u thuis te stiekem. Af en toe, bij jonkie goed, waar ook de controle niet toe en doe ons solliciteren. Ja jongens, schrijven, solliciteren. Heb je nou geschreven? Zeg, heb je nou geschreven? Zeg, heb je nou geschreven? Dan schrijf maar van nu. De laatste, 2 einden in de log. Het begint ze pas te leven. Doe kieks en schroeien, dat ze niet ergens gek te beleven. Doe kijks nog een bukband, misschien wel nog een loestent. Misschien eens toe kieken op, en doe bed. Wat doe ons, solliciteren. Allee joh, solliciteren. Heb je nou geschreven? Zeg, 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 heb je nou geschreven?